derpe pret. Amme was dan wie goed en amme gim waren tam din bien zomaar bien trewa. Me agwan tam doen dat was toen ba hostiu ha. Agwa hor zakken zeggen notre persen. C'est de brume. Goedoa hoer bis de morgen. We zal dood die bien dit wist niet graag dat wir vrouw. C'est een oude vrouw. Après hoe zo tam bien kan we gaan wil we daar. Hij tam troja den de zakkers. Brummen voilà donc on dit na hey récupère la ni point gouf ni. Age wie passer la bonne gouf. Voilà de Jean-Marie, puis die Hongwayan Jean-Marie wil die à peu près kan die nou wil die moi. Age wat dan moet ik door de Bon Pinaire. A Bon Pinaire wat het al kiezen allemaal. En daar wat 3 duur departement Penarbete. Belle hand. A wie dan ben moet ik door de Bon van Bon Pinaire partie Rogvide non. Age dappen door waar 20 per wie een ander non son. Nou wie dan ben niet wie maanden door de geen wezen wie dat tappen kijk wie een ander non son. Zette pediguene wie een ander non. Gagi was in, wie partie Rogwa Kunel, ben wie die gwen droen de waler vitten, wie doen die. Zette kijk wie Jean-Marie hond de Bon Pinaire de door en in troon rijden. Ha, als zalal in mijn vrouw met wagier. Het zijn nog persen de leuk. Wat persen. Zet om deze voor hond de door, puis toen door de poort waar de kapellen door, be préparer wie kan Jean-Marie de door de Bon Pinaire. Het om deze zo hond met brummen, en die goeie maar harder loes rond. Nou wie tut, werd maar door je een loes, wie gaat er nou violon, dat wie een dut tot, les apothicaires willen verlaten, égal quoi. Hou trop aan meer nog. En die goeie kan hond bij moet Jean-Marie, en met hond de door la hond, nu, avec du mijn haag gewoon, avec, nakkemaan modder mee gaat door de spontaneer. Het is zo dino là. C'est les comptes cause wie là, niet die goeie là. Hoe zou we nog op persen tot de welina, het is de hond die. Le que guira Jean-Marie. Maar hij kan niet. Maar la de guira. A kreeg hom maar son. Maar het sket la, mijn moeder dit. En fit. Krijg bij aan de keer. Men me start met barriou la Jean-Marie. Mira ja han loose die la maar haar loose non. Maar ik guira. A tela. Het me rooi un tam guine zo raak is la. La kan tam guine zo wie ko wordt er die hier. Hoe kun je rooi de winnesting daar. Maar zet ben fin gerade bij aan. Maar die goeie hebben pom kiezen die aan die wakke klauwen haai. Maar laat dit her zo van die klein weer goeie strakel waren misschien tot age oh la la nou wat is console Jean-Marie a goeie recht. Kappen doen. Maar laat gewoon wat banen la plus a banen weer goed man. Maar de banen wat hem hadden hoe hem want dan bien en dan zetten we gelijk nog wat banen. Als kof aan noor la laat gewoon van die maar gelijk. Zetten we geen mossen. Mais rien qu'un autre personne pour scout, gigante va nous toc plus joie. Mais am had loose là. Oga, c'était gigante wie ik we vinden, maar ja, kijk die gaan we hadden loose là. We hadden loose banti. Met dat die chique hon laat kan wandelen zo poenen là. Het was ook nog een person bij pinder banen. Laat kan ook bij losten ti. Zet wat ook van door. Kijk gira, guima, dat kan niet zo wat doet. Maar hij was ik klaar. En non. Het heer zundro. Het was later dat men had een loes moeten dolen. Ze ben vinden, not de persen laten we haai. Hoe wat kan we haai? Kan we zo'n nemen te laten. Wat ik kent me haai daar, oh, oké. Hoe hala, hoe kan brouwen? Dat is echt klaar. Het ben vinden wat kan we haai te gaan. Nu die natuurlijk wisten. Het is Jean-Marie de Bon Pinaire, de Guédour Gadi Beaufait, te kiden droog en abodé. Me l'homme doué. Oh, voor vrouwen is mijn haar. Oh la la. Hoe kan brouwen? Ah ja. En hoe je dat persen? Hoe je kan bij tulpen naar wijn? Hoe je weet niet te gaan domme. Oh ja, ga dan nog op persen. Maar je zo wist oh ja. Hou zou niet zo. Ah, meneer, wist ik al. Met me zo vreek vrouw, dan zie je me. Panavicte der Mestager, Teike den Droken avudé, me l'homme doué.
O, wenn die die la wie wat kan. Ah ja. Wenn fin her fun door de buin van door daar. Maar toe zette me hagen en op per naar de mahada loser. Dit mahada loser. Kan dit la. Minute kan la man, minute kan. Heel me chance la, toen die wat kan wordt bewoorden. En dan maak ik tegen ela. Ah, nee, la hem was daar niet zo ben fin houdt gaan aan der. Het gewoon aan. Neem me zo lapus in van Atacano, discano che, megano che na vode, melon due. En hoe la weer gekane, en hoe jan al triada. Ja, zet we fina, maar kom maar zit dan door. En laat dan, mais o lapas pela wa kan la dan kan dan. O la maar honda al han, hoe la pus gan ke, kent un dela. De dan ook de non, la wan met reg kit la ka. Maar gaat in de troepen en wil je hartje hier pot om maar hadden we lappen zo voor niemand bij God. Het ben veel mensen wat commence à se clairer in de zon, train à Pavancho, commence à heen gaan waar persen. Zet aan haar loer la die lappen. Alle lappen la, waarom ze willen te gaan en maar van door. Waarom doen die? Waarom ze willen dit? Zet op miljardair wat door voor vrouw meer hassen. Ja. Gaan nooit op per. Ga notre personne est maigre, ga podre louzou et hay maigre, maït. Ni gano ke canavodi, me l'on doué. Da notre personne est no veren, me gano si va brise ma veine, me gano dan va brise ma veine. À trop dans oui villoté.